What's up, everybody? Welcome back to another highly combustible reaction. We're gonna be jumping in the next one on our raccoon journey. That is the hero and the dick live at Peleus something or other with English subtitles provided by Mr. Coconut Man. Much appreciated for the subs. Let's jump right into it. Without further ado, this one's coming out as via donation from Jordy. Much love, Jordy, for the support. Let's go. Let's check it out. Let's see what the hero and the dick is all about. En het liedje heet De Held en de Lul. Where's the sound? There we go. It's for the old boss. De held van de stad loopt soms op zijn sokken. En de lul van de stad maakt niet altijd die brokken. Het is lastig voldoen aan een titel als held van de stad. Hij heeft nul energie om zijn vinger te wijzen. Nee, niet meer de jongste en zijn haar is steeds grijzer. De held van de stad, ja de held heeft het even gehad. Oh, wow. Bij een barmeid die lekker haar komt en haar plaatjes draait. De held is er eventjes tussenuit genaaid. Eventjes zitten op die kruk van de lul van de stad. Sometimes the hero is the dick, huh? En vice versa. De lul van de stad, die ziet de held op zijn plekje. Zijn bier en zijn peuken, ja, dat is zijn stekkie. Maar hij ziet ook de held, zijn verdrietige bekkie en zwijgt. En de held zegt hardop, wat moet ik nou, man? Want iedereen die vindt er toch wel het zijne van. Wow. En wie ben ik dan, om te bepalen wat wel en niet. First off, I love this acoustic. I love this man's voice. This is a badass performance right here. This is very, very cool. I just love how cut back and like in this little bitty, it's not a big live concert. This is a more personable thing. He's singing something straight from his heart. Like, wow. Passionate singing right here. To bepalen wat wel en niet kan. Zo zaten ze daar, even niemand verwijtend. De held en de lul, zo broederlijk zwijgend. Een grijns op een smoel, want die barmeid, ze draaide maar door. Yes, indeed, that'll keep a grin on anybody's face. Worries, that's what tomorrow is for. I like that, because then when tomorrow comes, save it for tomorrow. That's a beautiful, beautiful saying. I am digging that. I've never heard that before. Morgen, daar heb je morgen weer voor. Tomorrow, leave tomorrow for your worries. Hey, leave today for the important stuff. En zo werden ze vrienden. Ongeveer 40 jaar, samen biljarten en allebei weinig haar, om een scheet werd gelachen. En de waarheid vertelt aan elkaar. We were just talking about that this morning in the Discord. En de dag van morgen kwam veel te snel dichterbij, bril op de neus. En zo zaten ze zij aan zij, en ouderdom kroop en ziekte, puf, steun en jank, zeik. En luisteren, homaar, ze willen allemaal gelijk. Wow. En zelfs op het sterfbed nog even een flinke bout. De lachende traan was hun eeuwige zelfbehoud. Hey, lul, zei de held, we hadden het mooi voor elkaar. Begraaf me morgen maar daar. Daar stond de lul en het graf was verlaten. Veel vrienden gehad, niks nagelaten. En de regen sloeg zacht op het modderige pad.
En hij neuriede zachtjes het lied van de barmeid. Herinnerde zich die belangrijke strijd om de kus van die meid. Nou, die had hij gehad. En nou won hij alweer van de held. Wie had dat ooit gedacht? En het deed hem nog veel meer pijn dan hij ooit had verwacht. En hij zei, ik mis je mijn vriend. Vaarwel en rust zacht. Well, I didn't see that coming. I knew we were on a journey. I did not know we were on a journey that was going to kick us right in the feels. We've had so many upbeat songs today. I really didn't see that one coming. Definitely a journey. People can be anybody. Labels that are put on people are only labels. Underneath that, all of those labels, we're all exactly the same. We're all able to be friends. We're all able to look past our differences. We're all able to hook up and be, even though we're from completely opposite worlds, like the hero and the dick, completely opposite ends of the spectrum. We could be friends. We can go through life together being happy and having great experiences and being sad for one another when we go. It was definitely a song that reminded me of some dicks that I wish were still alive. I miss them very much. A lot of my friends that have gone on before me. And yet here I am standing here. Very, very powerful song. A powerful performance. If you guys enjoyed it, hit the like button. If you disliked it, hit the dislike button. Check out one of my other videos up there. Subscribe right here if you want to see more content, possibly your content. Till the next one, I'm Holly Combustible. You guys be happy, healthy, safe. I love you to the moon and back. Peace.